Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. Vandaag is maandag 23 maart 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Stichting Bosbeheer en Bostoezicht uit de financiële problemen moet worden gehaald. De organisatie die verantwoordelijk is voor het beheer van de bosrijksdommen in Suriname draait momenteel op verlies. Volgens de minister is deze situatie onacceptabel. We hebben genoeg hout en mogelijkheden om inkomsten te genereren, uiteraard op een duurzame manier. Dit zouden voldoende inkomsten moeten kunnen opleveren, aldus Surupawiro. Om inzicht te krijgen in de oorzaken van de financiële problemen wordt een zogeheten quickscan uitgevoerd. Daarbij worden interne processen doorgelicht en gesprekken gevoerd met personeel, vakbonden en andere betrokkenen in de houtsector. Het doel van het onderzoek is om SBB weer winstgevend te maken. Hoe de organisatie in deze situatie is beland, moet nog blijken uit de resultaten van de scan. Tot die tijd blijft de financiële toekomst van SBB onzeker. De ontwikkelingen volgen kort nadat de directeur van SBB is geschorst. Volgens de minister blijft die schorsing van kracht. VHP vraagt spoedvergadering over economie en staatsfinanciën. De VHP-fractie in de Nationale Assemblée heeft assembleevoorzitter Ashwin Adin gevraagd om op korte termijn een openbare vergadering bijeen te roepen over de economische situatie van Suriname. Daarbij moeten onder meer de staatsfinanciën, schulden en de bescherming van de bevolking centraal staan. Het verzoek is ingediend op basis van artikel 29 van het reglement van orde en is ondertekend door fractieleider Assis Gayadin en meerdere fractieleden. Volgens de fractie verkeert Suriname in een kwetsbare en mogelijk risicovolle positie door recente financiële besluiten. Tegelijkertijd is de staatsbegroting voor 2026 nog niet volledig aan het parlement gepresenteerd. Daardoor zouden volgens de VHP verplichtingen worden aangegaan zonder voldoende parlementaire controle. De partij stelt dat er geen volledig en transparant beeld is van de druk op de begroting en de toekomstige schuldendienst. Hierdoor wordt de controleerde rol van de Nationale Assemblée beperkt. Daarnaast uit de fractie zorgen over het aangaan van leningen tegen relatief hoge rentepercentages. Ook is er kritiek op de besteding van geleende middelen die volgens de VHP onvoldoende bijdragen van structurele economische groei. Verder wijst de fractie op de toenemende afhankelijkheid van toekomstige olieinkomsten. De inkomsten zijn volgens bij de VHP onzeker. Rijmen benadrukte, terugdraaien salariswet vraagt zorgvuldige aanpak. DNA-lid Stephen Rijmen zegt dat het terugdraaien van de wet op de geldelijke voorzieningen van de drie machten niet eenvoudig is. Volgens hem wordt er momenteel wel gesproken met fractieleiders en andere betrokkenen over mogelijke aanpassingen. Rijmen benadrukte onlangs dat hij een groot deel van zijn inkomsten teruggeeft aan de gemeenschap. Ik ben een man geweest die altijd de gemeenschap teruggeeft. Grote delen van het geld dat ik verdien gaat terug naar de gemeenschap. Ik heb dat altijd gedaan, zei hij in het programma Bakanatori. De politicus erkent dat er in de samenleving groeiende kritiek is op de salarissen van parlementariërs. Ook neemt de roep toe om de huidige regeling terug te draaien. Hij wijst erop dat vrijwel de gehele huidige coalitie destijds tegen de wet stemde en dat ook hij toen felle kritiek had op de wijzigingen. Minister Molerat slaat alarm over mensensmokkel via Cuba. Minister Harish Molerat van Justitie en Politie zegt dat mensensmokkel via Cuba actief wordt aangepakt. Dat gebeurt nadat de politie de afgelopen weken meerdere arrestaties heeft verricht in onderzoeken naar mensenhandel. Volgens de minister is er sprake van een zorgwekkend patroon onder migranten die illegaal het land binnenkomen. Slachtoffers zouden in Cuba worden geronseld en vervolgens met een schuld van $4.500
tot $5.000 naar Suriname worden gebracht. Eenmaal aangekomen komen zij terecht bij zogenoemde garantstellers, die opvang regelen, maar tegelijkertijd een systeem in stand houden waarin de schulden moeilijk af te lossen zijn. Slachtoffers moeten dagelijks bijdragen tot $50 afdragen. In de Surinaamse context is dat voor velen onhaalbaar, aldus Monorat. Ze blijven in een oneindige schuld. Volgens hem vertoont deze constructie duidelijk kenmerken van uitbuiting. De autoriteiten hebben inmiddels meerdere garantstellers in beeld en hebben arrestaties verricht. De zaken zijn overgedragen aan het Openbaar Ministerie voor verdere vervolging. Minister Suropawiro wil SBB uit financiële crisis halen. Minister Stanley Suropawiro van Grondbeleid en Bosbeheer zegt dat stichting Antoine Griezmann neemt groot besluit. Antoine Griezmann zet zijn carrière vanaf volgend seizoen voort bij Orlando City. Fabrizio Romano meldt dat de 35-jarige spits in de Verenigde Staten een contract voor 2 jaar gaat tekenen. De Fransman was in maart ook al dichtbij een overstap naar de Major League Soccer, maar die deal ketste op het laatste moment af. Griezmann gaf toen de voorkeur aan een langer verblijf in de Spaanse hoofdstad. Omdat Atletico nog actief is in de Champions League en de Copa del Rey, heeft Griezmann nog kans om een grote prijs te winnen met zijn geliefde club. Dat was voor hem de reden om het niet midden in het seizoen te vertrekken. Een maand later heeft de Fransman alsnog zijn akkoord gegeven voor een overstap naar Orlando. De transfer zal echter pas in juli plaatsvinden. De doelpuntenmaker gaat een contract tot medio 2028 tekenen. Trent Alexander-Arnold reageert op beslissing Tuchel. Trent Alexander-Arnold plaatste zondag na de overwinning van Real Madrid op Atletico Madrid een bericht op Instagram dat gericht leek te zijn aan een bondscoach Thomas Tuchel. De verdediger werd namelijk niet opgeroepen voor de aankomende oefeninterlands van Engeland. Alexander-Arnold liet zondagavond op sociale media weten hoe hij blij was met de 3-2 overwinning van Real Madrid op Atletico Madrid, dankzij 2 doelpunten van Vinicius Junior en een treffer van Federico Valverde, die later van het veld werd gestuurd. Blijven de koninklijke 4 punten achter de koploper FC Barcelona in de strijd om de La Liga-titel. De voormalige rechtsback van Liverpool, die niet in de basis begon, plaatste later een bericht van 4 woorden op zijn Instagram-account: Madrid en verder niets. De 27-jarige Engelsman werd niet opgenomen in de laatste selectie van Tuchel voor de komende Interlands tegen Uruguay en Japan en staat voor een zware strijd om een plek te veroveren in de selectie van de Three Lions in aanloop naar het wit. Inter Mungo-Tapu zegeviert over Brokkie. Inter Mungo-Tapu heeft zaterdag een belangrijke overwinning geboekt in de Suriname Major League. In het Franklin S. Stadion werd SV Brokkie met 4-3 verslagen, na een ruststand van 2-1. De wedstrijd begon in een hoog tempo, waarbij Inter Mungo-Tapu het initiatief probeerde te nemen. Toch was het Brokkie dat op voorsprong kwam via een prachtig afstandsschot van Lucan da Costa, 1-0. Inter Mungo-Tapu liet zich echter niet verrassen en kwam snel langs zee. Na een lange pas van Franklin Singotkromo wist Rivaldo Dorson knap binnen te kloppen voor de 1-1. Kort daarna zette Donaghy terzij zijn ploeg op voorsprong met de 2-1, wat tevens de ruststand was. Na de hervatting bleef het doel op en neer gaan. Brokkie toonde veerkracht en knokte zich terug in de wedstrijd door de gelijkmaker te scoren 2-2. Het aanvallende spel zorgde voor veel spanning en de ingevallen Shaquille Stein bracht de stand opnieuw in evenwicht.